op tijd. Zeg, weet jij waarom dat wij samenkomen? Dat zal onze Maarten en Roosgebied wel zeggen, zeker? Ja, als je het weet, wil je het mij dan zeggen? Kun je niet nog even wachten? Ja, waarom weet onze Bart dat en wij weten van niks? Ik weet het van Trudy, maar ze heeft gevraagd om niks te zeggen. Ah, Trudy weet het ook al. Dat is wel straf, hè? Gaan ze weer een boerderijke kopen misschien? Ik zeg niks. Ja, vrienden, familie, bedankt dat je gekomen bent. We gaan het kort houden, hè? Wij hebben samen besloten dat wij... Op wereldreis vertrekken. Amai, proficiat. Wat een avontuur. En gaat ook langs Honduras, dan kunnen de groetjes doen aan mijn Pierrot. Goh, ja, dat is eigenlijk wel een goed idee. Ja, waarom niet? En de komeet dan? Veronique heeft daar andere plannen mee en ik heb daar niks mee te maken. En kun je niks overeenkomen met haar? Met Veronique. Je kent ze toch? Ja, en trouwens, Maarten wil zijn eigen baas zijn. Dat is een paar maanden weg. Heb jij daar centen voor? Ik vrees dat het wel wat langer zal zijn dan een paar maanden, pa. Ja, het is een wereldreis, hè. We beginnen zeker met een jaar. Of misschien wel langer. Oh, maar zeg, wat een avontuur, hè. Ja, sabbatjaar. Geniet ervan. Ja, je zult veel indrukken kunnen opdoen, hè, met al die andere keukens. En wel, dat is een beetje de bedoeling. Weet je wat, we zullen er allemaal even op drinken. Geniet ervan. Veel plezier. En het gaat jullie goed.